De herfst is al een tijdje aan de gang, maar dat wil niet zeggen dat de tuin nu met rust gelaten kan worden. Sterker nog, nu is de tijd om aan de slag te gaan. Het is herfst en we duiken zometeen de winter in. Dat betekent dat er van alles moet gebeuren. Wat precies, dat weet Chantal en zij pikt me zo op. Hallo. Hallo. Wat gaan we doen? We gaan van alles doen, dus stap maar in. Wow. Pardon. Zo. We hebben hier een hele mooie stamroos. Er zitten nog wat uitgebloeide knoppen in. Maar die blijft nog bloem aanmaken tot de eerste vorst. Dus ik wil wel heel even dat we de lelijke eruit gaan halen. En misschien als we geluk hebben, komt deze nog voor de winter open. En dan kunnen we daar nog even van genieten. Die laten we fijn staan. Zo, die prikken wel. Ja, daarom hebben we ook handschoenen aan. Precies. Kijk, hier zie je ook een uitgebloeide roos. Maar die laten we juist mooi zitten. Waarom? Deze gaat mooie rozenbottels maken. En dat is dadelijk wel ideaal voor de vogeltjes. Bij de Japanse esdoorn hebben sommige soorten een hele mooie stam. En deze zit verstopt. Dus we gaan heel even wat punten eruit knippen, als bij een kapper. Maar ik zie ook her en der wat dode takken zitten, dus die gaan we er ook mooi uitknippen. Je kunt beter met kleine stukken beginnen, dan kun je altijd nog wat meer wegknippen. Dan zou je zeggen, opruimen die boel, maar jij zegt niet doen. Niet doen. Je kunt in een hoekje wat niet zo opvalt in je tuin, kun je best een rommelhoekje neerleggen. Want dat is namelijk de ideale verstopplek voor insecten en egels. Oké. Dan blij dat jij eronder zit, Chantal. Nou, dat wou ik je nog net niet aan doen. Hier nog iets. Oké. En nog een deurbel. Bordje erbij met een huisnummer. Ons laatste winterklusje. Ja. De dahlia's. De dahlia's. De knollen mogen voor de vorst uit de grond. En die gaan we dus droog en koel wegleggen. Maar ook wel mooie bloemen nog. Ook wat mooie bloemen. Die ga ik er eerst uitknippen. Die kunnen dadelijk nog in een boeket in het kasteel. En de rest is allemaal afval. Nou. Nou, we zien er al een paar liggen. Ja. Dus nu is het een kwestie van de bollen eruit vissen. Kijk eens. Had ze plaats. Nou, deze zetten we mooi op elkaar. Ja. En dan zetten we het koel en droog weg. Zodat er geen schimmer in kan komen. En volgend jaar, in het voorjaar, na de vorstperiode, kunnen we het weer mooi naar buiten planten. Die mogen achter op de kar. Dan gaan we ze wegbrengen. Oké. Zo. En de mooie bloemen nog. Ja. Nou, dan kunnen we verder. Ja.